Dus ik ben zeg maar half door de berm heb ik hem ingehaald. Toen zat ik voor hem. En toen was hij nog bozer. Nou, wat heet hij? Wouter! Pas je op. Waarop? Ja, jij staat op een kistje. Ja. En dit is onze 13e podcast. Oh, dus zo. Ja, jammer joh. Ja, en de luisteraars die denken, ja, wat dan jammer joh. Maar hij viel ik viel van het kistje af. Het kistje waar ik bijna doorheen zak. Dat dan weer wel. Ja, ja, de spullen zijn eruit. Er zat een krik in, maar die zit er niet in. Dus. We moeten nog even... Ja, we zijn langzaam hier aan het upgraden. Maar dat deel hebben we nog niet geregeld. Ik heb overigens heel lang op huis nummer 13 gewoond. En dat heeft mij geen ongeluk gebracht. Dus nou. Blijkbaar is dat allemaal oude wijven verhalen. Ik heb een keer de roulette gewonnen met nummer 13. Kijk, ja. Dat wil ik ook een keer, de roulette leuk. Winnen. Ja, dat is leuk. Ja, met veel geld ook. Dat, nou, dat wil je, 10 euro. Dat was een tientje ingezet, maar dat is toch 350 piek, hè? Ja, daar pluk jij nog steeds de vruchten van. Dat heb je op een beleggingsrekening gezet. Ja, zeker. Daar heb ik nu een villa van gekocht. Ja. Een skopje. Ja. Maar over jouw villa, want dat moeten we meteen even behandelen. Oh ja. Ja. De niet mede mogelijk gemaakt door is. Deze podcast is niet mede mogelijk gemaakt door Seats & Sofa's. Seats & Sofa's. Maar jouw woonkamerinrichting is ook mede niet mogelijk gemaakt door Seats & Sofa's. Ik kijk jullie eventjes recht aan voor de kijkers onder ons. Seats & Sofa's. Seats & Sofa's noem ik ze altijd. Seats & Sofa's. Maar Seats & Sofa's is het. Nee, maar het verhaal is wel kloot. Want jij ging een bank bestellen en stond bij binnen 2 dagen zitten. Of morgen. Vandaag kopen, morgen zitten. Dus dat deed ik op 8 april. Ja. En toen ik hem had afgerekend, dat was ook niet gratis, toen zeiden ze, nou, dat gaat 6 weken duren. Zeker 6 weken. Nou, die 6 weken die waren afgelopen zaterdag. En toen ging ik eens even checken. Toen ging het nog zeker 6 weken duren, maar het kan ook zomaar zijn dat hij er in week 38 is. En 38, dat is bijna oktober. Ja. En ik heb zo'n extreme KUT-bank in mijn woonkamer staan op dit moment. Dus ik wil heel graag een andere bank. Je wil graag een andere bank. Dus maar we zoeken naast een motorrijbewijs sponsor, die we nog niet hebben gevonden, dus het werkt allemaal niet. Mijn auto ook niet. Die heb ik al, daar gaan we het over hebben. Goede teaser. Maar ja, wel, ze doen niet helemaal wat ze beloven. Seats & Sofa's Capelle aan de IJssel. Ik ga straks even bij jullie langs, want ik ga jullie niet alleen hier nemen en shamen, maar dat doen we ook op Radio 538 en op Radio 10. En bij Veronica doen we het ook. En kijken of ik nog een berichtje kan vinden voor bij Sky ook. Nou, dat is allemaal gehad. En Radio, maar RTV kijk, Utrecht, allemaal. Ze doen echt niet wat ze beloven. Dus dat is dan wel weer slecht. En ook niet een beetje niet, maar nee. Dus, maar goed. Bijzondere toko. Dus deze podcast wordt niet mogelijk gemaakt door Seats & Sofa's. En ga dat. Wat is dit nou? De week van Wouter en Nicola. Nou ja, kwam dus bank. Meer bijweek. Ja, precies. Ja. En deze week, we hebben een nieuw element in de podcast. Hè? Een spel met mooie prijzen. Dus blijf luisteren. Je hoort op welke manier je mooie spullen kunt winnen. Maar dat zijn echt hele mooie spullen. Ja. Die heeft bijna niemand. Ja. Jouw week, dit is niet het geluid van de Jaguar. Hè? Want dat is er in ieder geval niet gebeurd. Nee, de Jaguar was klaar, maar toch niet. Want er moest nog 1 slangetje gemonteerd worden. En toen brak er iets af. Een nippeltje, weet ik veel wat precies. En dat moest gefixt worden. Maar dat ging niet fixen. Dus er moest een nieuw onderdeel besteld worden. Ja. Dat werd maandagavond besteld. En het is nu donderdagochtend. En het is er nog steeds niet. Ja. Maar als dat er dan is, dan zou die het weer moeten doen. Ja, maar het interesseert jou echt werkelijk geen ene piep meer. Het boeit me helemaal niks. Want ik heb de Jaguar verkocht. Ja. Het waren 3 maanden? Ja, drie fantastische maanden waren het. Je bent maar 1 keer stilgevallen in 3 maanden. Nou, ik vind het serieus nog best meevallen. Ja. Ik denk 99% van de tijd deed hij het als een zonnetje. Ja, ja. Nou, hij deed het gewoon, laat het zo zeggen. Tot die ene bewuste zaterdagochtend dat alle koelvloeistof eruit spoot. En toen dacht ik van weet je, dit kan natuurlijk gebeuren. Er komt dus iets anders in de Autoblog garage. Is al iets anders in de Autoblog garage. Oeh, spannend. Maar welke? Gaan we straks over hebben. Waarschijnlijk staat hij hierachter ook al ergens. Ja. Voor de goed verstaander. Ja. Oh ja, ik kan hem spotten. Ja, op ons kantoor in Berkel. Ja. Echt zo'n wereldstad. Natuurlijk. Is een stad überhaupt Berkel? Wel even een dorp. Volgens mij geen stadsrecht. Is het een stad? Nee. Of is Berkel een stad en Roderijs niet? Ja. Dat kan ook natuurlijk. Ja, dus niemand weet het. Ze hebben wel een soort van een eigen vliegveld. Alleen heet het dan Rotterdam Airport. Maar het ligt eigenlijk dichter bij Berkel. Ja. En daar vliegen ook meer vliegtuigen over. Maar goed, we gaan eventjes hebben over wat je ook... Dit is ook niet het geluid van de driftcursus. Want je hebt de boel heel gehouden. Maar je hebt gedrift, hè? Ja, dat was leuk. We hebben afgelopen zondag in Lelystad de Autoblog driftcursus. Ik mocht meedoen. Ja, dat is echt super tof. Ik moet 30.000 inwoners, hè? 30.000 inwoners Berkel en Roderijs. En af en toe wat gasten. Ja. Met een
een zilveren schicht. Oeh. Nee, driften. Ja. Driften was echt superleuk. Ik had nog nooit gedaan driften. Ja, per ongeluk of een klein beetje op straat. Maar nu voor het eerst echt met geprepareerde BMW'tjes op een geprepareerde baan. En ik moet zeggen, ik vond het echt superleuk. Ja. Ja, en het was ook leuk om nog even met jou mee te rijden in een geprepareerde andere BMW. Een groene. Een groene, ja. Jij had een M3 CS meegekregen. Ja, ja. En daar ging je eventjes met die baan over. Holy smack. Ging dat bizar af. Ja, hard ook. Oh. Hè? Gewoon dat je denkt, oh ja, ik ben aan het driften, maar ondertussen zeg maar, gaan we ook echt hard. Ja. En terwijl het niet een... Onze driftcursus is dan zeg maar dat baantje. Daar kan je wel een beetje snelheid maken, maar er zijn natuurlijk zeg maar veel gekkere plekken. Als je in Wezen of zo gaat driften, dan kan je echt zeg maar vierde versnelling en weet ik veel wat ik allemaal voor stoere verhalen altijd hoor. Maar goed, dit ging inderdaad wel echt lekker hard. Ja, en we hebben ook nog met een instructeur even een klein stukje gekeken hoe hard die optrekt. Ja. Nou, niet normaal. Maar. Ja, goed hè. Echt in een, nou, de kwart mijl, zat er zo op, laat ik zo zeggen. Nou, dat heb ik gisteren gemeten. Leuk feitje. Even voor de mensen die straks de rijtest gaan kijken. We hebben zo'n GPS-ontvanger van Draghi. En die moet altijd even satelliet fix hebben. Dat heb je soms hè, maar ook met oude TomToms en zo. Dan kan dat even duren. En Garmin dingetjes en zo. Maar Martijn zei, cameraman van, joh, rij maar vast een keer weg. Dan film ik dat van buiten en dan doen we zo even zeg maar een soort van de meting. En toen had ik dus zonder Martijn zeg maar de sprint gedaan. Toen dook die onder de fabrieksopgave qua sprint. Toen dacht ik, nou, netjes. Ja. Toen stapte Martijn erbij in. Dus toen deden we nog een keer meting. Filmt hij een beetje. En Martijn weegt 100 kilo, want hij is heel groot. Ja, hij is groot. Nee, maar hij is wel echt afgetraind. Okay. Dus ik denk dat hij 80 of 85 kilogram is. Dat een gehouden, nou, zoiets. Ja. Dus gewoon een man, maar wel gewoon afgetraind. En hij is lang, maar hij is, ik ben zwaarder. Laten we daarop houden. Okay. Ik knijp ook even in mijn eigen vet. Ik ben te zien dus op beeld. Ja, dat is dus te zien. Lekker. Ja. Eigen postcode is ongeveer dat vet. jongen. Zeker. Ja. Maar goed, ga verder. We hebben nog twee runs gedaan. Want ik wil toch nog een keer proberen. Gewoon twee tiende langzamer. En volgens mij één keer bijna 3/10 langzamer. Omdat Martijn erbij zat. Ik dacht, hey, dat is wel grappig. Je ziet echt een verschil. Zeg maar als er gewoon iemand bij zit in die auto. Dus nou ja, dat zijn grappige feitjes. Ja, maar die driftcursus. Het is echt een aanrader als je zit te luisteren. En hebt dat nog nooit gedaan. Je krijgt echt goed uitgelegd hoe het werkt. Het is foolproof als je achterstevoren gaat. En is er niks aan de hand. Je kan niks raken. Nee. En we hebben ook, dat was ook wel leuk. De goedkoopste BMW 31i van Marktplaats was er ook bij. Ja, je had hem meegenomen. Hoe was dat? Want jij... Je bent een oud BMW 130i-renner. Ik heb er vroeger een gehad. En het was echt de trip down memory lane. Het enige, deze is een klein beetje verlaagd en wat grotere velgjes. En ik woon in een dorpje waar ze geen asfalt hebben, maar klinkerwegen met kuilen. Nou, dat was niet zo heel fijn. Maar verder, wat een topding, jongen. Echt, dat geluid blijft mooi. En je kan er niet normaal mee rijden. Ik weet ook weer waarom ik die van mij heb weggedaan. Om twee redenen. Hij zuipt als André Hazes in zijn beste dagen. En dan nog ietsje meer. En hij, je kan er gewoon niet normaal mee rijden. Maar het is echt een topding. Ik vind hem zo leuk. Dus hou hem even hier nog. Over André Hazes moet ik altijd... Ik heb ooit met echt een middelbare school... zaten we in Zandvoort. Daar zit Gran Dorado, heet dat toen nog. Ja. Bungalow Park. En daar zat een tennishal bij of zo. En volgens mij was daar ook het zwembad of zo. In ieder geval, ik ging met die vrienden van mij daar. En toen kwamen André Hazes inderdaad tegen. Die had getennist. En volgens mij had hij alweer een biertje in zijn hand. Maar dat was echt gewoon 11:00 of zo. Ja. Ja, gewoon denk, oké. Het is niet alleen een image. Dit is gewoon hoe je bent. Of was het een blik met tennisballen? Dat kan ook. Dat is ook geel. Hè? Ja, dat zou kunnen. Er zat wel schuim op. Ben verder mijn week. Ja, fantastisch. Ja, wat heb je allemaal gedaan? Nou, BMW gereden. Ik ben gebreakcheckt door iemand in een Volkswagen Golf. Toen reden we in de ID-bus. Oh. Alleen die beste man wilde ons er niet tussen laten met invoegen. Dus ik bleef even langs naast rijden en toen gewoon achter hem ingevoegd. En ik was alweer verder met mijn leven, maar hij blijkbaar nog niet. Dus hij ging in de ankers, maar hij ging ook een beetje naar links. Was een vrij brede rijbaan. En ik dacht, ja, fuck it. Dus ik ben zeg maar half door de berm heb ik hem ingehaald. En toen zat ik voor hem. En toen was hij nog bozer. Nou, wat goed. Ja, dus niet heel. Ik dacht wel van dit zijn wel van die blik op de weg weggemisbruikersmomenten als je dan toch wel gefilmd zou worden. Maar ik dacht ook wel, jij begint. Jij was begonnen. Maar niet gevochten? Nee. Dat was grappig. Nou ja, weet je, ik denk altijd van bring it on. Ik ben vrij groot. Mensen denken altijd, je bent in het echt wel groter dan ik had bedacht. Ik blijf het zeggen, 1,93 meter. Ik ben nu 103 kilogram. Moet er eigenlijk nog ietsjes af. Maar er zit ook wel wat spier. Niet allemaal. Dus doe
even zo. Ja, kijk, kijk hem dan. Als je dat in een ID-bus ziet, oh, dan moet je eigenlijk mijn shirt uitdoen. Hè? Want ik ben nu die Netflix-documentaire van Conor McGregor aan het kijken. Die loopt ook continu zonder shirt. Dat ga ik doen. Ja, je bent op zich vrij afgetraind. Maar ja, om nou gewoon een hotel binnen te lopen zonder shirt. Ja, het kan. Het is een imagingetje. Hij heeft altijd gewoon maar of een pak aan... Of gewoon alleen een kort broekje, die gast. Nou ja. Ik heb hem nog niet gezien, dus... Maar goed, breekt geen spoiler alert. Bij de ID-bus. Rende hij niet vanzelf? Dat doet hij toch? Ja, dat doet hij wel. Nee, maar ik omdat hij naar links ging, ging ik al meteen naar rechts. En ja, weet je, een soort instant beslissing dat je dan gewoon denkt... Ja, maar ik ga gewoon op het gas. Want ik kan er nu zeg maar met een klein stukje gras gewoon zo voorbij. Geweldig. Ja, het is jammer dat er geen camera liep. Dat is echt... Maar goed, misschien ook maar beter. Nou, Wouter. En dan nog een stukje borrelen netwerken. Ja, KLM straks. Open gaan we straks even. Ja. Ah, nou, ja. Hartstikke Audi. Audi mogen we. Dankjewel, Audi. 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 Mazzelaars. Oh, hot. Het allerheetste autoblognieuws. Ja, het allerheetste autoblognieuws. En het allerheetste autoblognieuws. We blijven een beetje bij hetzelfde merk. Niet Audi, maar waar we het ervoor over hadden. Ja. BMW. Ja. Die hebben namelijk de nieuwe 5-serie en i5 gepresenteerd. Jij hebt ze al in het echt mogen zien. Of in ieder geval maar vond jij dat ook echt het nieuws van deze week? Ik denk het wel. Ja, hè? Ja. Nee, ja. Dit is wel. Want ik, jij niet dan? Nee, zeker wel. Ja. Waarom vraag je me dat dan? Nee, nou gewoon. Vraag je me dat dan? Nou kijk, ik ben natuurlijk wel de maatstaf der dingen. Maar het is soms goed om even zeg maar, aan het plebs ook even te vragen. Van, joh, ben je het inderdaad met me eens? Of, ja. Of kan ik je facturen voortaan weggooien? Ja. Je bent een leuke vent. Hoe was die in het echt? Ja, Want op de foto's moet ik heel eerlijk zeggen. Ik vind het niet heel erg mooi. Het gaat nu alleen even over het uiterlijk. Het zal ongetwijfeld fantastisch rijden. Het zal ongetwijfeld weer beter zijn. Maar zeker recht van voren vind ik het net de 1-serie. De nieren zijn weer zo groot dat het een klein gedrongen dingetje lijkt. Maar hoe is dit echt? Want daar gaat het natuurlijk om. Gemengde gevoelens. Maar dat kwam ook. Hij stond ergens binnen. Kijk, wij staan nu ook in onze podcast studio. Daar staat ook een BMW. Kunnen we ook naar kijken. Maar dit is natuurlijk altijd weer vrij klein. Mm-hmm. En met apart licht. Hè? Ja. Dus dat hebben wij hier ook. Dus ik ben in het echt nog veel knapper. En jij helemaal, zeg maar. Als je niet onder dit harde licht staat. Dan wel. Ergens vond ik hem wel gaaf. En ergens dacht ik van, ik wil hem wel even in buiten zien. En ook in andere kleuren. Het is waar... Zeg maar de vorige generaties 5 zie je allemaal zeg maar redelijk rechte kofferdeksel hebben. Zeg maar. Dat loopt dan een soort van, het niet afgehakt, maar wel gewoon, het loopt niet taps toe. Doet de huidige, zeg maar de nieuwe nu wel. Zeg wat meer die druppelvorm, een beetje, ja weet je wat je ook met de Mercedes CLS en CLA en zo hebt. Zeg maar, je ziet duidelijk de stroomlijn. Het is nog geen Hyundai Ioniq 6, hè, maar eventjes zeg maar dat soort dingen erbij. Of een Lightyear, die toch niet worden gebouwd, maar ik daarvan dacht ik, dat zou voor mij wat sterker mogen zijn. Maar ja, delen ook wel weer heel erg gaaf. Ik denk dat je... we moeten even afwachten tot we in het echt zien. Ja, maar... En het is wel echt ook wennen. Want ik had het met M3 en 4-serie coupé en Grand Coupé en i4 ook wel. Dat ik dacht, die nieren wel een beetje moeilijk. En dan zie je hem een paar keer en dan it grows on you. Dat heb ik echt nog steeds niet. Nee, maar jij bent gewoon een oude lul. Ja, dat is wel waar. Maar hoe groot is die ook? De auto. Groot, de auto. Groter dan de huidige 5-serie. Maar hij oogt wat slanker. Dus dat wel. Ja, omdat hij is ook gewoon wat gestroomlijner. Maar hij is breder, hoger, langer, langere wielbasis. En natuurlijk weer sneller en zuiniger. Sneller, ja. Waar die door aangedreven wordt. De i5 is natuurlijk elektrisch. Dan komt de instapper voorlopig 340 pk uit mijn hoofd. Ik heb hier een spiekbriefje. Staat het erop? Nee. Nee. Nee, nou, lekker dan. Dat was een vraag voor je. Jij bent er geweest. Dat zou je toch moeten hebben onthouden. Een performance versie 600 plus pk. Dus dat is wel echt gewoon meteen dat je denkt, wow. En er komen twee brandingsmotoren verlopen, maar er komen er meer aan. 520i en 520d, die zitten allebei net boven de 200 pk, want het zijn allemaal een mild hybrid. Ja. Dus de verbrandingsmotor 193 pk voor 197 en dan komt er nog wat electropower bij. Overigens denk ik echt, ja, een 520d, daar heb je denk ik echt een briljante auto aan. Niemand gaat kopen. Ja. Waarom? Nou ja, gewoon range, het rijdt eigenlijk makkelijk. Kijk, we hebben het elke keer over die EV's en dat is dan 600 en 800 en 1000 en 1900 pk.
voor normaal gebruik en zelfs voor abnormaal gebruik, eigenlijk gaat het nergens meer over. Nee, dat is waar. Daar heb je eigenlijk heb je er niks aan. Het is heel leuk, maar je hebt er niks aan. Nee. En als je gewoon een 200 plus pk diesel hebt. Gaat hard zat. Gaat echt hard zat. En je rijdt komt nog echt ergens. Ja, nou ja, dat is wel gewoon. Ik bedoel, staat hier een twee-cilinder diesel. Of een 2-liter, 4-cilinder diesel van Audi, BMW, Mercedes of Volvo voor de deur. En hij zei volgetankt. En we zeggen, joh. Jij bent nog wat spullen vergeten in je oude huis in Spanje. Zullen we ze even gaan ophalen? Dan kunnen wij binnen 24 uur kunnen wij heen en weer rijden. Ja. En met een EV kan dat gewoon echt niet. Nee. Je bent gewoon langer onderweg. En ja, dit is een hele discussie die je kunt blijven voeren natuurlijk. Ja. Maar goed. Maar sowieso wat je zegt, die power. Het is superleuk om te kunnen zeggen, maar je hebt er eigenlijk geen moer aan. Nee. Hey, de Ham vraagt dan natuurlijk over deze auto. Een A6, een E-klasse of de nieuwe 5? Wat geniet jouw voorkeur? Ja, de A6 is nog niet vernieuwd. De E net wel. Ja. Gaan we binnenkort. Kan ik die even bekijken? Maak ook een videootje van. Ja, E-klasse. Kijk, voor BMW zelf, dat is altijd wel grappig. Wij vroegen ooit een engineer bij de vorige 5-serie Touring. Toen van, joh, waar ben je meest trots op? Wat weet je, dat is gewoon een beetje om links vragen. Toen zei hij, ja, vinden nu echt dat we zijn eigenlijk wel net iets beter dan Mercedes, denken wij. Dus echt de benchmark. Dus echt, ook voor hen is de benchmark Mercedes. Ja. Ik neig meer naar BMW. Maar weet je, die E-klasse moet je ook in het echt zien. En vaak Audi vind ik een beetje stil nu, zeg maar, qua productnieuws. Eigenlijk denk je, ja, wat is de laatste lancering van Audi geweest? Q8 e-tron, wat natuurlijk gewoon de e-tron is opgepoetst. Ja, nee, dus daar is even stilte voor. Wat groots waarschijnlijk dan wel binnenkort. Maar die zullen toch niet al te lang wachten met die A6, omdat hun grootste concurrenten nieuw zijn. Anders. Die hebben natuurlijk wel Dieselgate, een knauw gehad, wisseling van leiderschap. Bram Schot heeft daar gezeten, een Nederlandse CEO, om even orde op zaken te stellen. Dat was dan denk ik ook wel hard nodig. Ja, en dan gaan we hopelijk dan de komende jaren bij Audi wat meer nieuws zien. Nou ja, ik ga voor de E-klasse. Ik vind sowieso Mercedes design vind ik erg mooi. Ja. Zie ik zo'n S-klasse rijden. En dan denk ik, och, was ik maar ietsje ouder, een iets oudere lul dan nu. En met wat meer geld. Meer geld had vooral, ik meteen die S-klasse gekocht. Nou, ja, echt een serieus een ontzettend mooie auto. Ja. Dus, en de E is gewoon dezelfde. Alleen dan het foldertje iets verder van je af. Dus dus ik vind het mooi. In mijn geval, ik ben wel al een oude lul. Ik heb inmiddels een leesbril. Ik zal hem binnenkort een keer opzetten voor de podcast. Dat is leuk. En nee, maar als ik hem verder van me af en dan wordt het opeens scherp. Dan denk ik, oh ja, kan dit. Ik kan het wel lezen. Zo. Het valt wel mee, maar het is vooral comfortabeler om die leesbril te gebruiken. Dan gaan we het een andere keer wederom. We gaan nog een keer die behind the scenes maken met alleen maar persoonlijke verhalen waar mensen dan ook op zitten te wachten. Ja. Want nu hebben we het over autonieuws en over nieuwe auto's die duurder worden. Je verwacht het niet. Nee. Ja. Nieuwe auto's, Euro 7 norm komt eraan en de Europese Commissie heeft berekend dat de auto's daardoor ietsje, echt een klein stukje duurder zouden worden. Ja. €184 gemiddeld per auto. En dat is op zo'n bedrag wat je uitgeeft, is dat natuurlijk peanuts. Ja. Alleen zijn er andere organisaties die wat realistischer zijn. Die hebben becijferd dat het ietsje meer wordt. Een klein stukje meer. Ongeveer 10 keer zoveel. Ja, het is een klein dingetje. Ja. Zeg maar, hey Nicola, we hebben je een aanbeld voor vaste. Dat je hier vast in dienst komt. Dat is 10.000 of €100.000. Ik weet even niet. Even dat nulletje even tussen. Nee, maar dat is wel echt een beetje op. Fundamenteel. Kijk, het probleem natuurlijk nu met auto's schoner maken, is dat er zit al heel veel technologie in. Ja. En eerlijk is eerlijk, die fabrikanten klagen over iedere nieuwe stap. Hè. Zien je hebben deze jaar geleden ook alles katalysator, alles gaat kapot. En toen moesten er de roetfilters en alles, weet je. Maar het is allemaal stukjes technologie die erbij komen. Op een gegeven moment past het niet meer. Dus dat krijg je met de kleine diesels. Die zijn er gewoon straks niet meer. Want ja, je kan het er gewoon niet meer inzetten. Nee, dat past gewoon niet meer. En dat is veel te duur. Ja, en dat krijg je nu ook met die Euro 7 norm, ook voor benzines. Plus, ja, we zitten natuurlijk in die transitie mogelijk naar elektrisch. Ik zeg er altijd mogelijk bij, omdat ik zelf heb twijfels over de haalbaarheid. Maar goed, andere discussie. Maar het is dus in ieder geval een onzeker pad voor fabrikanten. En dan kan je dus zeggen, joh, stel je bent een wat kleinere fabrikant of je hebt zo'n serie auto van je denkt, we weten niet 100% zeker hoe goed het gaat verkopen. Ja, dan ga je dat gewoon niet meer doen. Dan zeg je, joh, laat maar.
En dat is wel een punt. De betaalbaarheid van mobiliteit staat gewoon echt serieus onder druk. Ja, niet alleen van personenmobiliteit. Bussen en vrachtwagens die worden gemiddeld 12.000 duurder. Zeker met vrachtwagens wordt dat dus allemaal weer teruggerekend naar de consument. Ja. En ja, natuurlijk is 12.000 dan weer niet zoveel, maar het is veel geld, maar op één vrachtwagen. Maar uiteindelijk, die hele alles wordt gewoon... Volgens mij 1,5 ton of zo, volgens mij betaalde voor zoiets. Zo ja, maar ik bedoel meer van, het is 12.000 wat je extra betaalt, wat doorberekend moet worden. Ja. Maar het moet toch weer ergens vandaan komen en dat is dan van ons. Ja, zeker. Nee, maar ook personenauto's. Kijk, je had een paar jaar geleden had je nieuwe auto's onder de 10.000 euro. Hè? Dus de kleine Japanners of Aziaten, moet ik eigenlijk zeggen, want ook Koreanen en dan soms... Zoals de aanbieding van Volkswagen of Seat of wat ik veel, of van Peugeot. Die kleintjes verdwijnen allemaal. Wat er nog is, is inmiddels 17.000, 18.000 euro. Dus dat is een soort van verdubbeld in prijs. En gaat dus nog duurder worden. En dat betekent gewoon dat wordt veel te duur voor heel veel mensen. Natuurlijk. Dat is toch niet te betalen? En dat betekent dat ik jou meer moet gaan betalen. Ja, dat wil ik eigenlijk helemaal niet. Maar dat moet dan, want anders kom je hier gewoon niet. Dan zeg je, ja, maar die auto's worden allemaal zo duur. En dat vertaalt zich allemaal door. En dat is natuurlijk wel... Kan ik dat vragen trouwens? Dat wist ik niet. Nee, dat Nee, is nu officieel afgekeurd. Dit is vooral gewoon een hypothetisch... Heel hypothetisch, ja, zoals deze. Maar over nee stemmen. Ja. Frankrijk, Italië, Polen, Bulgarije, Hongarije, Tsjechië, Roemenen, Slowakije zijn ook tegen het voorstel Euro 7 invoeren. Duitsland ook. Maar ja, Duitsland is altijd een beetje gevaarlijk, want ze zijn natuurlijk... Die produceert erg veel auto's. Dus dat is een beetje te veel preken voor eigen broek. Die zeggen, nou, laten we niet al te strenge regels invoeren. Dus die zijn al niet officieel. Maar je ziet dus wel dat eigenlijk oostelijk en zuidelijk Europa zegt gewoon, nou jongens, laten we even normaal doen. Dit zijn overigens ook de landen waar ze ook gewoon al best veel diesels verkopen. Zeker. Nieuw en zo. Het is gewoon veel leuker daar. Ga er gauw wonen. Yeah. Ja, over diesels gesproken... Nee, helemaal niet. De EV's, je had het over de transitie net. Je weet hè, je krijgt natuurlijk subsidie als je je kan subsidie krijgen tot 45.000 euro als je een EV aanschaft tot 45.000 euro. En dan zou je denken, dat is plop, leeg, maar dat is dus niet. Nee. Dat subsidiepotje, dat raakt niet leeg. Het is, as we speak, 25 mei. Ja. En er zit nog 44,5 miljoen over in het potje. Van de 67, dat? 67 in totaal. Ja, dat loopt niet heel hard. Maar het punt is dat ik ook wel... Dit is voor particulieren. Dus ga jij als particulier een nieuwe EV aanschaffen... Ja. Waarmee je dan denkt, daar wil ik eigenlijk mee op vakantie. Hebben we het alweer, hè? Weer hetzelfde probleem als altijd. Maar het komt er... Nee, ik had zeggen, dan ga je toch lekker vliegen. Of die kan prima snel laden. Ja, dat klopt. Maar het is blijkbaar niet genoeg. Je hebt gewoon nadelen. En het is heel, heel makkelijk. Hè? In de markt, vraag aanbod. Ja, dit krijg je er dus van. Dus het is blijkbaar niet genoeg. 2950 euro subsidie. Op een auto die maximaal 45.000 euro. Maar nog betaal je dus 42.000 euro gewoon. En als 18.000 al niet te betalen is, dan is dit dus twee keer minder te betalen. Het is gewoon vreselijk veel geld. Dus ik begrijp ook wel dat het niet zo hard gaat. 45.000 euro. Dat maar 100.000 ouderwetse florijnen. Zo is het. Maar als je dan mag niet meer omrekenen van mij. Jawel. Ja? Mag van mij ook. Maar je kunt ook subsidie krijgen op een occasion. 2.000 euro. Maar ook die, daar is 40% van het jaarbudget gebruikt. En je kan dus ongeveer nog 10.000 mensen kunnen nog een elektrische tweedehands kopen. Met de subsidie erbij. Ook daar gaat het niet zo snel. Dat is hetzelfde. Mensen hebben gewoon liever een wat betaalbaardere benzine of een diesel. Maar voornamelijk benzine. Want die dingen die worden nog wel steeds heel goed verkocht. En ik begrijp het ook wel. Ja. Heb ik ook gedaan. Ik heb echt getwijfeld tussen een EV. Nee, dat absoluut. Ja, iedereen is. Ik heb het echt niet gedaan om twee redenen. Punt 1, omdat hij echt vrij prijzig was. En ik mijn geld op dit moment even aan andere dingen wil besteden. En je bank. Nee, die heb ik al betaald, Wouter. Maar moet ik weer een nieuwe hebben. Misschien krijgen we nog sponsoring van Seat en Sofas. Ja. Nee, maar ook het feit dat je met zo'n auto 200 kilometer ver komt. En ik wil wel weer af en toe, als ik denk ik heb 4 dagen werk wat ik alleen maar online kan doen. Ja. Dat ik lekker eens even naar het zuiden van Europa rij. En daar een appartementje huur. En weer terug ga. Ja. Dat kan dus wel met de nieuwe auto. Welke zal het zijn? Ja. Maar niet met zo'n elektrische. En dat heeft bij mij ook echt meegespeeld. Plus het feit dat die gewoon ontzettend duur was. 30.000 euro voor een tweedehands elektrisch autootje. Ik vind het veel geld. Ja.
Heel veel geld. Dat vind ik. Ja. Dan kijk jij naar wat dikkere BMW i3S'en, zeg maar. Nee, maar toch. Ik vind het nog steeds wel een geinig auto. Maar ik loop daar ook tegenaan. Ja. Zeg maar ook voor de familieauto. Ja, het is wel gewoon echt veel geld. Nee, en de functionaliteit is gewoon minder. Ik had hem en toen was het perfect. Maar ik bedacht me opeens. Ja, toen hadden we ook nog een Mini staan met een verbrandingsmotor. Dus als we gingen eens naar Duitsland en dan pakten we die Mini. Dat is het verschil. En als je één auto hebt, dan is het gewoon eigenlijk niet te doen. Tenzij je geen plannen hebt om een keer te gaan. Jij zegt het is niet te doen, maar er zijn natuurlijk zat mensen die het wel doen. Nee, het kan wel. Tuurlijk, maar het is al minder gemakkelijk. Je beperkt je in je functionaliteit. Dus. Alhoewel het thuis tanken, dus altijd met een volle auto starten, is allemaal wel fijn. Maar dat laadpaal heb je ook niet. Ik heb geen laadpaal. Trouwens, in Utrecht gaan ze wat nieuws doen. Dat is wel leuk. Dan gaan ze nu laadpalen bouwen op lantaarnpalen. Ja. Dan komt een proef. En als dat nou werkt, dan is het wel handig. Als je op iedere laadpaal gewoon plop je stekkertje kan inpluggen. Ja. Of iedere laadpaal, iedere lantaarnpaal. Dat zou echt top zijn, maar dat geheel terzijde. We moeten wel 300.000 lantaarnpalen vervangen in Nederland. Maar nee, ja, het zou kunnen. Maar die experimenten zijn al wel lang geweest. Gaan we het later over hebben. Ja. Wat wel goed werkt, kijk, als je een eigen oprit hebt, dus gewoon dat je op je eigen terrein kan parkeren, of je hebt gewoon een oprijlaan en je kan je op je eigen terrein driften en zeg maar al je auto's kwijt. Ja, allemaal. Ja, allemaal. Dat is een mooi bruggetje. Ja, en een groot probleem en een nijpend probleem. We gaan ook, we doen niet alleen een call-out naar Sheets en Sofas voor jongens, get your shit together. Nee. Maar ook naar Rolls-Royce, want get your shit together. De nieuwe Spectre is al uitverkocht en er is er nog geen één geleverd. Maar stel je ervoor, je bent heel rijk en je denkt, ik heb nooit meer problemen. Dan heb je gewoon wel problemen. Ja. Ik heb geen bank, zij hebben geen Spectre. Ja, lullig. Dat is toch erg. Nee, die dingen die als je hem nu koopt, dan krijg je hem op zijn vroegst pas in 2025. Wow. Wat in principe niet eens zo gek is, want het kost 12 tot 15 maanden om er eentje te bouwen. Vind ik ook wel mooi. Ja. Zo lang bezig met zo'n ding. Dat wel echt extreem lang, ja. Ja, maar dat is mooi, want ieder sterretje wordt er met de hand ingenaaid en zo, hè, in het plafond natuurlijk. Nee, die auto die is zo populair en terecht natuurlijk. Want als er één auto schreeuwt om een elektrische aandrijflijn, dan is het een Rolls-Royce. Ja. Die hoor je al niet, die V12. En het gaat op trillingsvrij. Hoe mooi is het dan om dat elektrisch te hebben? En dat dacht dus iedereen. Of ze dat, zouden ze dat ook in de zandbaklanden waar de olie... zouden ze dat daar ook vinden? Vraag me dan af. Ja, ik denk het dat uiteindelijk wel. Want die jawel. Kijk, in Noorwegen heeft ook eens... die verdienen al hun geld met export van olie. Maar in eigen land rijden ze allemaal elektrisch. Ja. Ik denk, het is sowieso de nieuwste Rolls-Royce. En dat hij dan elektrisch aangedreven is. Ik denk dat is dan denk ik heel prima. Zonder dat er geen subsidie op deze zit. Ik had hem meteen gekocht. Ja. Nou, je had meteen kunnen kopen. Maar hij komt net zo snel als je bang van ziet zijn sofa. Bam! Out of the park. Over een jaar pas. Bedankt, jongens. We weten nog niet zoveel over de techniek. Hè? Range wordt maximaal 500 kilometer. Ja. Dat is dan weer niet zoveel. Nee, dat hebben zij speciaal gedaan. Hè? Ze zeggen van, jongens, met die 600, 700 kilometer, dat hoeft helemaal niet. 500 is genoeg, vind ik ook altijd. Gewoon iets kleiner, maak hem wat lichter in een rol. Moet dat dan weer niet. Maar in een i3 wel. Ja. Nee, maar alles wat ze dan overhouden, wat ze niet in die rol stoppen, kunnen ze dan in die i3'tje stoppen. Dat die ook gewoon 400 kilometer komen. Ja, of in dat elektrische privévliegtuig. Want in de meeste Rolls-Royce-kopers die rijden geen lange afstanden. Dan rijden ze naar het dichtstbijzijnde vliegveld. Oh, ja. Of naar hun helikopterlandplaats. Gaan daar met de heli verder, privéjet. Nou ja, dit. Hè? Toch wel zwaar. Het lijkt me dat toch lifestyle super rich and famous. Ja. Ja, maar goed. Dus nogmaals, wil jij een Spectre? Jammer joh. Dan moet je een tweedehands kopen. Misschien dat er eentje bij DNA Car staat of zo. Uiteindelijk wel een keer. Ja. Word je gesponsord door DNA Car? Nee, maar nog niet. Nog niet. Die leveren wel trouwens. Ja, nog je niet. Het even weet. Ja, we zijn nog niet gesponsord door DNA Car. Maar het kan nog komen. Ja. Dit is ook geen sponsoring, hè? Nee. Hey, mooi, ja, mooi. Dit is geen mooi bruggetje. Dit is gewoon. Maar, weet je nog iets over de Formule 1 toevallig? Ja, nou, Honda en Aston Martin gaan samenwerken in de Formule 1. Dat is een aparte stap eigenlijk. Aangezien Mercedes een enorme dikke vinger in de pap heeft bij Aston Martin überhaupt. Niet alleen motorisch en onderdelen-wise, maar ook in de aandelen. Ja. Ja, het is toch ook... in die zin wel. Ja. Daar had ik nog niet eens zo sterk over na. Ik dacht wel meer van, joh, kijk, zij blijven natuurlijk het tweede team. Hè. Ze zijn een klantenteam die van hier, we hebben... even kijken. Ja, deze motor is het beste. Die gaat in die Mercedes. Ja. Wordt uiteindelijk alsnog vierde en de Aston Martin derde. Maar goed, en dit is de mindere motor die geeft van Aston Martin. Dat blijf je houden als je zeg maar, een klantenteam hebt. Ja.
voor Aston Martin, nu Honda. Ja, dan Honda was natuurlijk Red Bull, goede verkering. Toen ging Honda stoppen en toen dacht Red Bull, nou, we gaan eigen motoren bouwen. En toen dacht Honda, het werkt toch wel. Het is wel lekker als zo'n gozer wereldkampioen wordt. Dan heeft voordat het, die wereldkampioen ze besloten hebben om eruit te gaan. Toch jammer. Ik vind het heel bijzonder. Ik zou eigenlijk wel een keer iets hebben meer leren over Japanse managementcultuur en hoe dit soort dingen gaan. Want ik begrijp zeg maar de Japanners met dit soort dingen gewoon niet zo heel goed. Ze hebben gewoon een andere blik op de toekomst of zo. Ik wil niet zeggen dat ze geen langetermijnvisie hebben, maar bij deze dacht ik wel van... Jij regelt dit soort dingen toch? Kunnen we niet gewoon een keer een soort Top Gear-achtig special maken in Japan, Autoblog on Tour, waar ik dan ook mee ga? Ja. Dat je het weet. Ja, dat kan zeker. Ik denk dat... Business class ticketje. Ja, voor jou zeker. Ja, ik ben niet zo groot, dus voor mij is het iets minder duur. Ja. Goed, gaan we het over hebben in de behind the scenes. Ja. Kan Michael ook meedoen, want die bepaalt dat ook natuurlijk. Nee, goed. Ja, dus jij zou graag wat willen weten over de management. Nou, je begrijpt het ik niet. Ik vind dit soort dingen dat ik echt... Kijk, Toyota bijvoorbeeld, hè, qua kwaliteit. Kaizen, continu verbeteren. En weet je, als je langs de lopende band staat, je denkt, ja, dit is echt niet goed. Dan trek je aan een of ander koord en stop die band en haal je baas erbij en zeg je ja. Kijk, dit is wel mooi. Ja, dat vind ik echt mooi. Maar met dit soort dingen denk ik echt van ja, maar Honda, je hebt gewoon niet zeg maar een iets langere blik gehad of zo. Ja. Maar goed. Maar Honda, terug bij de niet de allerbeste ambassadeur, laat het zo maar zeggen. Fernando Alonso, GP2 engine. Ja. Maar die is dan in 2026, is die 60 of zo? Misschien dat hij er dan eens mee op bij. 44. Ja. Ja, maar goed, volgens Honda heeft al gezegd, we hebben helemaal geen slechte ervaringen verder. We zijn niet meer boos op Fernando, maar toch, het is toch op zijn minst opmerkelijk. Ja, wel leuk. Het is natuurlijk gewoon letterlijk één incestueuze bende, Formule 1. Nee, maar iedereen heeft het al een keer er met iedereen gedaan. Sommige dames letterlijk, zeg maar, met Formule 1 coureurs. Oh, nee, zo echt. Heb je het nou over Kelly Piquet? Nee, ja, okay. dat zo gaat dat soms. Hè. Maar als je kijkt naar motorenleveranciers en... ja, die ook, ja. Ja, Gerald Frentzen en Thomas Ja, het is wel bijzonder. Ja, of misschien niet, want het is natuurlijk een klein wereldje. En dan kom je misschien gewoon dezelfde mensen tegen. Geen idee. Ik loop daar niet rond. Maar qua motoren en zo, ja, iedereen heeft het wel een keer met iedereen gedaan. Ja. Dus dat is wel grappig. En de Honda gaat het doen omdat ze nog meer gebruik gaan maken van de elektriciteit. En dat is natuurlijk goed voor het imago. Ja, dus. Zeker. En winnen is ook goed voor je imago. Ja. Er is overigens ook een nieuwe straat, Aston Martin, de DB2. 12. En dan zou je denken, 12-cilinder. Heeft Honda een 12-cilinder, dachten wij toen? Nee, volgens mij niet. Maar we kunnen het missen, dat ze in Japan nog wel iets hebben. Maar dat is ook helemaal geen Honda-blok, hè? Dat is Mercedes, hè? Mercedes, dat is nog AMG. Dat is nog Mercedes. Daar zit een V8 in. Ja. Ja, hoop vermogen. 680 pk, geloof ik. Ja, en toch, hè, Aston Martin als merk voor op de straat. Doet het nog niet helemaal of terwijl zo. Het toch het coolste merk ter wereld is. Hè? Geregeld uitgeroepen echt tot allerstoerste. Het coolste merk echt van de hele wereld. Ja. Ik vind het ook wel tof. Ik hoef hem niet, maar ik vind het wel tof. Een beetje het probleem denk ik is dat die verkiezingen... Dat is een beetje alsof jij en ik gaan bepalen wat de coolste kleding is voor zeg maar mijn jassen. Kinderen. Ja, nee, weet je welk? Wat wil een 12-jarige jongetje of meisje dragen? Nou, en dan verzinnen wij dat. En dat gaat gewoon gegarandeerd mis. Ja. Maar goed, we gaan het zien. Honda met Aston Martin, met een beetje mazzel, wordt dat voor hun. Het zou wel tof zijn als ze het opgaan. Ja, interessant. Ik vind het interessant. Ook interessant, en het I rest my case qua slettenbakken. Ja. Mooi. Lewis Hamilton. Naar Ferrari. Ja, dat is een roddeltje wat de wereld ingebracht is. Door wie? Hè? Nou, misschien wel door het management van Lewis zelf. Want hij zou gelokt worden met een godsvermogen aan salaris. 46 miljoen per jaar. Dat is maar liefst 6 miljoen meer dan wat hij nu krijgt. Lewis zou een beetje boos zijn dat hij niet meer de best betaalde en de beste coureur van de grid is. Dat is Max inmiddels. En Ferrari denkt, wij springen in dat gat. Zijn contract loopt af na dit jaar. Die kunnen wij wel betalen. Ja, want weet jij dat? De budget cap die geldt volgens mij weer niet voor de salaris van de formule, voor van de coureurs. Hè? Nee, een paar jaar geleden was er een hoop gedoe over dat ze een salaris cap ook wilden gaan doen. Maar daar was Max zo boos over. Die zegt, wij zijn degene die elk weekend ons leven in de waagschaal stellen. Ja. Dus wij willen betalen. Dat snap echt ik ook wel. Ons leven in de waagschaal, oké. Okay. Je doet gewoon werk, je doet heel goed. Maar dat zit er niet onder. Maar de vraag is natuurlijk, als bedrijf gaat natuurlijk echt als een speer...
Formule 1 heb ik ook gewoon echt wel serieus geld aan merchandise verkopen. Ja, dus iedereen wil natuurlijk uiteindelijk ook alsnog iets met Ferrari doen. Het is natuurlijk gewoon wel het coolste merk op de grid. En ze hebben bespaard op de salaris van Sainz en Leclerc. 7 en respectievelijk 9 miljoen euro per jaar. Dus er kan wel wat af. Ja. Holy smack. Wat een verschil dan als dit waar is. Hè? Maar sowieso bedragen. Ja, sowieso 7 miljoen. Dat is al best veel, hè? Zijn jaren dat ik het niet verdien. Oh, okay. Ja, jij wel natuurlijk, met succesvol eigen bedrijf. Ja, joh. Yes, so? Oh, ja, ik weet het niet. Nee, ik weet het niet. Goed. Wie moet er dan naar Mercedes? Sainz of Leclerc? Ja, of krijgen we dan weer een hele shuffle? Ja, kan ook natuurlijk. Misschien Verstappen wel. Dat zou lachen zijn als Mercedes het dan weer heel goed doet. En dat Lewis naar... Doe maar wat. Ja. Hey, dus nog even kort. Monaco dit weekend. Misschien als je dit op maandag luistert, deze podcast, kan ook. Het was een toprace, hè? Ja, spannend. Ja, ik ben niet in slaap gevallen. Of misschien wel. Ja. Nee, we gaan het zien. Stratencircuit, dus misschien Perez. Twee vingers in de neus. Misschien een kleine crash in de kwalificatie. Misschien wat regen erbij. Ja, moet weer strategisch crashen. Ja, en Ajax speelt ook tegelijk, dus het wordt wat. Twee schermen. Ja. Kan Ajax nog... Ajax kan tweede worden. Ajax, of vierde. Ajax, ja, of vierde. Dus het hangt er allemaal vanaf. PSV moet tegen AZ, Ajax. Help me even, wie was er ook weer kampioen geworden dit seizoen? Excelsior. Ja, nee, Feyenoord natuurlijk. Feyenoord. Echt wel verdiend ook, jongens. Dus ja, dat is waar. Dat is waar. Komt hij ook eens een keer bij jullie. Ja, ja daarom. Ik volgend jaar weer een nieuwe ronde, nieuw kans. Maar Arne Slot blijft bij... Gisteren nog niet. Nee, vandaag dus wel. Gefeliciteerd. Ja, bedankt. Nou, we zitten een beetje in de tijd, dus we moeten een beetje door, Wouter. Niet te veel voor Feyenoord. Heb ik niet zo zin in. Even kijken. Nee, we hebben nog even, hoor. Oh. Nee, Monaco. Ja, de voorspelling was regen. Is inmiddels, weet ik niet, ik heb eigenlijk vandaag niet gekeken. We kunnen even kijken, natuurlijk even snel. Regen, weet je nog? Olivier Panis, 1995. De enige die niet wisselde van banden en daardoor zijn enige race won. Ik heb wel het weer op de Zuidpool. Daar is het gewoon nog steeds koud. Heb je dat echt? Ja, dat vind ik leuk. Ik heb Novosibirsk. Ja, dat was de koudste plek die ik kon vinden in Rusland. Oh, Monaco. In Californië heb je ook een Monaco. Oh. Daar wordt het... dus droog. Nee, serieus. Ik zoek me naar. Wat zeg je? Zondag regen. Oh, heerlijk. Ja. Zal ik even het weerbericht op Zuidpool? Heel kort. Vandaag -47. Oh, wat echt waar? Staat het... ja. Ik ga dat ook doen. Gewoon. Ja, dat is doen leuk. Alsof ik het zelf bedacht heb. En dan heb je ook altijd zo'n rood uitroep tegen. Ja, ik heb dan een ander weerappje. Vorstwaarschuwing. Antarctica. Nee, het wordt nog kouder. Het wordt -56 vrijdag. -56 vrijdag. Oh, nee, dan kan... Met windkracht 4. Hoe chill. Oh, dat kan ik ook zien trouwens. Wat dan het gevoel is. Bij mij is het -2 hoor, op mijn appje. Maar goed, jongens, dit slaat helemaal nergens. We zijn autodingen aan het doen. En we hebben haast. Temperatuur, -5 voelt als -74. Ja. Zet je muts op. Ja. je autoblogmuts. Die kan je zo misschien winnen. Ja, leuk. Eerst nog een dingetje, namelijk de BMW Concept Touring Coupé. Ja, de clownschoen 2.0. Ja, wel leuk. Weet je, je hebt natuurlijk de BMW Z4 Coupé. Best mooie auto. En je had ook BMW Z3 Coupé. Een beetje moeizaam qua proporties. Ja, ik vond hem leuk trouwens. Ik hou van gekke auto's. Ja, ik hou ook van gekke auto's. Dus dat is wel heel gaaf dat ze dat gewoon weer doen. Want de Concept Touring Coupé is gewoon weer een shooting break met een beetje moeilijke proporties. Maar er is in principe toch al lang een BMW Z4 Coupé, alleen met een andere badge. En welke is dat dan? Toyota Supra. Ah, ja. Ja, ja dus in trouwens, principe ja, is dat gewoon. Ja, maar die is gewoon wel mooi. Die vindt vrijwel iedereen mooi, denk ik. Ja. Dus, en deze is gewoon wat moeilijk en dat is wel leuk. Ja. Ja, techniek bekend natuurlijk. 3 liter 6 in lijn 340 pk. Dus dat is niet zo spannend. Het was een beetje revival of het begin van het millennium. Qua cognackleurig leer met van die grove sticks of basketbalstickers. Die Audi. Audi TT Roadster. Ja, zeker. Die baseballhandschoen was dat. Ja, echt heel tof. Ja. Adriaan van Hooijdonk zei, misschien kunnen we wel 25 of 50 maken. En de vorige Villa de Este Concept, want daar werd hij gelanceerd. Ik doe even tempo. Want jij wilde het zo nog even over Feyenoord hebben. De Concept 3 liter CSL, die ging ook in productie. Ja. Komt er één naar Nederland. €750.000 Jezus. Schijnbaar. Nou. Als je van dan, de 3.0 CSL. Die kan je dan alvast kopen als je wacht op je Spectre. Ja. Kan je hartstikke mooi zien stoken. Wordt Feyenoord niet gesponsord door BMW tegenwoordig? Jij de was dealer. Het open? Ja. Nee, de lokale dealer, Severs Breeman, die sponsort. Ja, maar, Severs. Ja.
Hans rijdt zelf in een Ferrari, wist je dat? Ja, nee, dat wist ik dan weer niet. Dat wist en ik ze waren mij vergeten uit te nodigen voor de kampioenswedstrijd. Dus ook weer zo'n call aan. Ja, dus jongens, dat kan nee niet. Ja, over 15 jaar als jullie weer kampioen worden, ben je er graag bij. Zo. Ja, dan kan ik die concept tour in coupé als youngtimer gaan rijden. Nee, dat zal nog weer niet. Nou, ja, laten we dat eens doen. Vakantiegeld equations. Oh ja. Jij gaat wat doen nu? Nee, ik ga alvast even dit alvast openzetten, want dan weet ik waar alles zit. Hebben we geen geluid van occasions staan? Nee, dat moet ik. Nee, dat kan wel, maar dan moet ik eigenlijk dan dit doen. En op tijd uitzetten. Oh ja, dat is een soort occasion. Occasions. Ja. Nee, deze maand krijgen jullie vakantiegeld. Als je denkt, hey, wat staat er veel geld op mijn rekening? Dat kan zijn dat je vakantiegeld hebt gekregen. We hebben een leuk artikeltje. Ja, ik las in, die was echt top. Ja, dat is dan toch leuk dat je denkt, ik ga het allemaal niet kopen, maar wat zou het leuk zijn om... Ik keek zo'n Suzuki Jimny, zeg maar, vorige generatie. Ja, wel geinig. Maar ook zo'n Chrysler Sebring. Fantastisch. Daar heb ik wel een zwak voor dat soort vierzits cabrio's. Gewoon net een beetje, eigenlijk echt fout. Ja, je hebt er eigenlijk niks aan. Met best slechte auto's. Maar jawel, weet je, als er dan toch een cabrio is, zo'n torderende koets. Hou die gedachte vast. Voor die twee. Echt zonder twijfelen de Volvo 69. Fantastisch ding, man. Wat moet je ermee? Nou, geen reet. Maar wat jij moet je bent met een vrijgezel. Moet je daar nou mee? Ja, nog wel. Ja, dit is wel zo'n auto waarmee je dan zegt, hij heeft al een Volvo Station. Jouw potentiële stiefkinderen kunnen gewoon mee. Ik shop een beetje in de leeftijd dat de kinderen al bijna uit huis zijn. Dat is het probleem als je zelf ook wat... Nou, laat maar goed. Dat doet een beetje pijn om dat toe te geven. Occasions. Occasions. Ja, dit is een mooi bruggetje. Want jij, de Jack... De Jack is weg. De Jack moet ik eigenlijk... Wat was het, dit knopje? Dat is deze. Ja. En dan moet je halverwege weer drukken, anders krijg je de week. Ja, zo. Dit was de Jack. Hij is niet echt gecrashed, nee, maar helemaal niet. Hij doet het zo goed als weer. Maar ik heb ik ben wezen kijken naar wat occasions. En ik heb natuurlijk heel goed geluisterd naar de adviezen die ik gekregen heb van de autoblog lezers en de luisteraars natuurlijk van de podcast. Die kwamen allemaal met koop deze BMW, deze Japaner, deze weet ik veel. Dus ik ben naar een Saab gaan kijken. Ja, een Saab 9-3 Cabrio. Lachen. Afgelopen zaterdag naar een 9-3 Aero. Ik weet niet eens welk jaar, die was in Naarden. Gooi ze wielen. Daar stond een hele goede Saab 9-3 Aero Cabrio op mij te wachten. Ik ging van Naarden naar Bussum met dat ding. Dat is een dorpje ernaast. Ja. Ongeveer 2 kilometer op de snelweg. Dat heb ik dus niet gehaald met dat ding. Nee, serieus? Nee, ik ging de snelweg op. Nou, met heel veel moeite op een parkeerplaats gekregen. Ik werd opgehaald door die man. En die vertelde op een gegeven moment, wat denk je ervan? Ja. Het is op zich verder een prima auto. Ik zei, dit een prima auto is, dan laat ik de slechte ook even staan bij je. Dus die heb ik laten staan. Dat vind ik wel bijzonder. We kunnen ook zeggen, balen. Volgende keer beter. Nog bakkie koffie. Ja. Ik ga even kijken wat aan de hand is. Zou het heel fijn vinden als je dan nog, als we hem hebben gefixt. En ik laat je op de hoogte en kom nog een keer rijden. Dat heb ik niet gedaan. Nee. Toen was er in Huizen stond er eentje. En daar heb ik gebeld of ik hem kon kijken. Nee, dat kon niet. En toen was ik er toevallig in de buurt, reed er langs. Nou, toen kon ik ook niet komen kijken. Of in ieder geval, er was geen sleutel. Toen dacht ik, weet je wat jullie doen met die Saab? Steek hem op een plek waar de zon niet schijnt. Nou. Ik ga wel wat anders doen. Toen zat ik zaterdagmiddag op internet te kijken. En in één keer zag ik ergens wederom een zilvergrijze Saab 9-3 OG Aero staan. Een cabriolet. Ik denk, ik ga eens kijken. Nou ja, lang verhaal kort. Daar ben ik nu mee hier gekomen. Want die heb ik gekocht uiteindelijk. Waarschijnlijk staat die hier ergens op dit scherm ook. Hij staat op het scherm. Ja, nee. Wel heel gaaf. Ja. Ik vind van buiten echt, en ook in het zilver vind ik, zilverrood is helemaal top. Ja. Hij is echt een hele goede kwaliteit. Goed onderhouden. Althans, hij doet het nu nog steeds. Ik heb hem al 2 dagen. Nee, het rijdt super. Het rijdt fijn. Het is dus liefhebbersauto. Ja, ja. Nieuwe uitlaat, geen roest. Ik weet niet wat er allemaal niet vervangen is, maar dat is niet veel. Want het meeste is wel vervangen. Hij is gewoon... zit goed in elkaar en ik krijg er nog garantie op ook, kun je nagaan. En een goede prijs voor de Jaguar. Dus heel erg veel mis kan dat niet gaan, joh. Nee. Dan ga ik op mijn bek boeien. Ja. Dat heb ik dan de Japaner wel. Ja. Ja. Maar voorlopig dus een Saab 9-3 Aero in mint condition. Mint. En dat is zeg maar de welk bouwjaar? 2003 of 2004? 2001. 2001, oké. Ja, en die gesmolten Saab 9-3, zeg maar. Dus niet die chisel. Niet die lelijke, maar de mooie. Ja, de mooie. Ja, oké. Het is dus de 900, maar daar dus de op 1100 punten verbeterde variant van.
Die kijk, is het. Je bent het artikel aan het schrijven, hoor ik. Ja, zeker. Ja. En dat is eigenlijk een soort advertentie. Die, als, je, als hij weer kapot maar, gaat. Ver, ja, nou, nee, of je gewoon echt een bieding wil doen. Of je denkt, ah, maar dit is hem eigenlijk wel. Ja, dan kan het natuurlijk altijd. Maar het leuke is ook 1100 punten. Dat zijn er zoveel. Niemand gaat dat nalopen. Dat weet ik of het wel klopt. Dus waarschijnlijk zijn het 10 punten. Maar uiteindelijk, ik ben er tot nu toe heel tevreden over. Hij doet eigenlijk alles wat ik wil. Behalve dat... er twee knopjes zijn voor de ventilator dingetjes die zijn afgebroken. Dat moet ik er even opzetten. Gewoon twee plastic dingetjes. Nou, that's it. En voor de rest, helemaal top. Helemaal top. Je zal hem zo zien. Ja. Of niet? Nee. Volgende keer. Ik vind het zo geïnteresseerd ben ik niet hier. Weet je wat daar nog aan gaan doen? Drie kwartier zijn we al. Het geluid. We zijn bijna klaar. Het geluid. Ja, en dit is dus het nieuwe element. Dit geluid, dat ken je al, maar we gaan het eens helemaal anders doen. Ik heb jou vorige week een beetje laten spartelen. Laten raden naar een geluid waar je niet helemaal achter kwam. Van een Infiniti 370 was het, dus dat Nissan-blok. Ja. Toen dacht ik van, dat is wel grappig. Als ik nou, als wij nou ook eens aan jullie luisteraars ook eens een beroep doen op jullie kunde. Dan laten wij een geluid horen en dan moet jij raden wat het is. Kijk, dat gaat dan ongeveer zo. Het is niet deze. Dit is dus even het voorbeeld zoals het werkt. Wouter, wat is dit voor een geluid? Dit is 991. Turbofluitje, dus een punt 2, denk ik. Ja, zou ook een 992 kunnen zijn, want dat die klinkt op. In dit geval heb jij een Autoblog muts of pet gewonnen, want het is 100% correct. Jee. Kijk, en dat is zo simpel, want jij bent een kenner, jij weet dat natuurlijk. Ja, maar dit is soms ook nog verrassend moeilijk. Zeker. Dit is wel heel kenmerkend geluid. Hè? Dus Het fluitje. Het was inderdaad een Porsche 911 991.2. En het fluitje is ook wel grappig. De eerste keer dat ik 991.2 reed, was op Tenerife. Echt fantastische persintroductie. In een cabrio, de tijden op, achter twee motorrijders aan. Eén kon het wel en de ander. Die had echt moeite dat wij hem... die dacht, ja, ik wil ervoor blijven. Maar die had gewoon moeten denken, joh, laat maar gaan. Maar toen dacht ik wel, ja, we missen wat van dat zingen van de atmosferisch blok. Maar je krijgt er wel dat affluiten en dat blazende. Weet je, dat krijg je er wel bij. Dat gewoon wel ruig. Dus ja, vandaar dat in mijn geheugengrif staat dat. Je gaat hem ooit nog een keertje ruilen tegen de door Harmelaar Gaai gesigneerde Ruby. Dat is ambitie. Maar goed, wij hebben dus voor jou als luisteraar wij ook iets klaargezet. En zullen we een klein hintje geven? Wij hebben allebei... Ik heb er wel een gehad. Jij? Nee, deze niet. Deze niet. Nee. Nou, luister en huiver. Welk geluid, welke auto hoor je hier? Nog een keertje horen, nog één keer omdat het kan. Ja. Welke auto is dit? Iedere echte autoliefhebber zou dit moeten weten. Ja, ik denk dat het nog wel pittig kan zijn. Ik denk dat het motorconcept zou je snel achter moeten komen. Maar welke het dan precies is, ja, dat kan misschien ingewikkeld zijn. Ja. Je kunt de eeuwige roem natuurlijk winnen. Een pet hebben wij. We hebben mutsen. Daar hebben we niet zoveel aan. Het is best warm. En we gaan nog wel meer merchandise verzinnen. Dus daar gaan we een mooie prijs voor verzinnen. En hoe kan je je antwoord doorgeven? Ja, jij zegt hiervan, vertel het in de comments, de site YouTube. Maar ik denk dat mailen gewoon naar tips@autoblog.nl dat handigst is. Kijk, want als jij het in de comments zet, dan zegt iemand anders. Hey, bedankt voor de tip. Daar had ik niet over nagedacht. Ja, dus ik denk gewoon mailen naar tips@autoblog.nl. De winnaar krijgt een shout-out en een mooie prijs. Ga tips. Er lekker voor zitten, dan. Ga er lekker voor zitten. De reactie van de week. De reactie van de week. We zijn er bijna doorheen. En dus hoort dit er nog even bij. Ja, het is. Ik vond hem zelf alweer grappig. Ik denk dat Johanneke, ik weet niet zeker, want die heeft hem gemaakt. Ik weet niet zeker of hij hem als grap bedoelde of dat hij er toevallig zo uitkwam. De lezersvraag. Ja, jij zegt een hij. Bij mij in de klas zat ooit een Johanneke. En dat was toch best wel een meisje. Ja, maar dit is een Brabantse. Ja. Ah, dat is een Johanneke. Johanneke. Onze Johanneke. Johanneke. Dus Johanneke, laat even weten. Ik vind dat je een jongetje bent. Wouter denkt een meisje. Maar we kunnen jou ook aanspreken met... Het. Het, ja toch? Of hen. Hen, ja die. Ja, dat is moeilijk. Basketbal. Ja, ik heb geen flauw idee hoe. Nee, maar goed. Johanneke. Johanneke. Ga jij hem voorlezen? Ja. Jij weet, kan dit met de goede intonatie en dat het ook echt grappig is. Zeker, nou, dat weet ik nog niet. Maar op de lezersvraag van wat was je langste rit ooit, vertelde Johanneke over een bijzondere ervaring. En dat was namelijk zo. Vorig jaar in één ruk naar Sletten gereden in Denemarken. Was ik wel een stukje, 8 uur of iets dergelijks.
Dus wij vragen onszelf, hangen de vellen erbij tegenwoordig? Ja, hoe zit het? Nee, is weer bijgegroeid, denk ik. Inmiddels wel. Ja. Dus Johanneke, leuk gedaan. En sowieso een hele fijne, leuke reaguurder. Altijd positief, altijd leuk. Keep up the good work, jongen. Meisje. Of het. Nee, ja, weet niet. Het zal waarschijnlijk een jongen zijn. Ik denk het ook. Met Mitsubishi's. Ja. Een Johan, daar heeft hij een Johanneke van gemaakt. Ja, maar het is dus ook gewoon echt serieus een naam voor die ook voor meisjes. Dat ook Jo-Janneke kunnen zijn, dan wisten ze het wel zeker. Ja. Of heet ze Jo-Janneke? Dat zou, nou, dit is graaf in... moeten we op schoolbank.nl bestaat? Schoolbank.nl? Ja, de auto kan dat even terugzoeken. Ja, gaan we naar schoolbank. Bank. Ik ga nog even langs Siets en Soa's om even te zeiken over mijn bank zo dadelijk. Oh, ik ben heel benieuwd of we volgende week een nieuwe hebben. Dus, maar met al onze luisteraars hier. Moet dat lukken? Volgens mij zijn we er doorheen. Ja. Ja? Nou, dan doen we deze. Okay, that's it. Where are you guys? I'm going home. Doei!